En ja hoor, ook vandaag is er een verhaaltje van Heks, ik weet het al. En weten jullie nog wat er ging gebeuren? Ruzie met Wormpa. Ik is wakker, geeuwde het vriendje van ik weet het al. Ben je al wakker? Het is amper ochtend. De zon is nog niet eens op. Doe nog maar even je ogen dicht, zei ik weet het al, terwijl ze zich uitrekte. Ik plasje doen, zei het diertje en het wiebelde in zijn mand. Ik weet het al wist dat het dringend was en met tegenzin stapte ze uit bed. Ze toverde haar deur open en liet haar vriendje uit. Ze bleef in de deuropening staan om te kijken of haar vriendje niet zou verdwalen. Het kende immers de weg in het bos nog niet. Op dat moment kwam Wormpa aangevlogen. Hoi, ik weet het al. Jij bent al vroeg wakker. Is het niet laat geworden bij Joris en Jan? Riep ze. Ik weet het al, Geudo. Heb je zin in een bordje spinnenpap als ontbijt? Dat lustte Wormpa wel. Ze gooide de deur achter zich dicht. Wat doe je? Je sluit mijn vriendje buiten, snauwde ik weet het al. Die last had van een ochtendhumeur. Ik ben toch binnen? Jij bent mijn vriendje niet. Jij bent mijn vriendin, zei ik weet het al. Ben jij niet te oud voor een vriendje? Grapte Wormpa. Ze dacht dat ik weet het al haar voor de gek hield. Ik weet het al toverde haar deur weer open. Om haar te plagen sloeg Wormpa de deur speels weer dicht. Als je die deur nog één keer dicht doet, kun je vertrekken, zei ik weet het al boos. Geschrokken deed Wormpa de deur weer open. Ze zag een klein diertje staan. Help! Van Sophie heeft het lelijkste beest getoverd dat er bestaat. Ik weet het al, gaf Wormpa een zetje in haar rug. Het is het mooiste, liefste en schattigste diertje dat er bestaat, zei ze gekwetst. Ze nam het diertje op haar arm en wreef met haar neus tegen zijn buik. Goedemorgen, zei ze. Ze kreeg een likje terug. Goedendag, zei hij. Wormpa stond met grote verbazing te kijken en ze vroeg zich af waar ik weet het al zoiets lelijk had kunnen vinden. Hij praat als een baby. Is zijn moeder dood en heb jij hem mee naar huis genomen? Vroeg Wormpa. Ik heb hem getoverd, legde ik weet het al uit. Hij was een stuk papier dat in een boom was gewaaid. Ik vond de vorm zo mooi. Zelfs als papier moet hij lelijk zijn geweest, lachte Wormpa. Ik weet het al, vond dat Wormpa heel vervelend deed. Ook het diertje voelde zich gekwetst en begon te huilen. Tover hem alsjeblieft terug in de boom waar hij vandaan komt. Zelfs het geluid dat hij maakt als hij huilt is verschrikkelijk, zei Wormpa. Ik weet het al, had er genoeg van. Wormpa, mijn vriend, blijft hier. Het is mijn huisdier en dus moet ik ervoor zorgen. Als het jou niet aanstaat, kun je beter opstappen. Nu was Wormpa op haar beurt beledigd. Ik weet het al, ik dacht dat jij mijn vriendin was. Maar ik heb me vergist. Jij bent nog erger dan Valsofie. Je ziet een stuk papier in een boom hangen en plotseling is dat belangrijker voor je dan ik, zei ze met een trillende stem. Ik weet het al vond dat Wormpa onredelijk was. Ik heb niet gezegd dat hij belangrijker was, maar jij zegt dat hij lelijk is en dat kan ik niet hebben. Dat kun je nu toch wel begrijpen. Ik begrijp het maar al te goed. Je wilt me niet meer als vriendin, dan ga ik maar en ik kom nooit meer terug voordat dat beest de deur uit is, riep Wormpa kwaad. En ze smeet de deur achter zich dicht. Toen deed ze hem weer open, stak haar hoofd nog even binnen en stak haar tong uit. De deur klapte weer dicht en bleef toen ook dicht. Ik weet het al stond met open mond naar de deur te kijken en haar diertje die stak ook zijn tong uit. Foei, dat mag niet. Je moet de slechte manieren van Wormpa niet overnemen,
zei ik weet het al ernstig. Lust je spinnenpap? Vroeg ze vervolgens. Ik weet niet, zei het diertje. Ik weet het niet, verbeterde ik weet het al hem. De pap smaakte haar die ochtend niet. Wormpa was nog maar net de deur uit en ik weet het al miste haar al. Wormpa was regelrecht naar het huis van Valsefie gevlogen. Ze wilde Valsefie vertellen wat haar was overkomen. Maar dat wist ik weet het al niet. Oh-oh, dat ziet er niet zo goed uit voor Wormpa en ik weet het al. Zo'n grote ruzie. Misschien hebben jullie een idee hoe ze het kunnen goedmaken. Laat het mij maar weten. Dag!